Het oude kantoor van de bekende Frieske architect Abe Bonnema in Hurkeriep stiet te keep. Bonnema verstoor in 2001. Hij is onder andere bekend van zijn ontwerp van de Achmea-tour. Een van de huurders, een oud maaiwerker van Bonnema, hoopt dat de nieuwe keper begrijpt dat het gebouw een belangrijke historische waarde had. Abe Bonnema had vroeger zijn kantoor hier altijd in Hoon. En zei ze, dat kantoor dat we aan hem koppelen. En we vinden wel dat het pand er nog best heeft, maar dat eigenlijk zo blijven. En dat maakt het echt bijzonder. Hè? Je had een soort creatieve sfeer hing het hierin. Nou, dit is dus typisch even zo'n ruimte. Heeg, grut. Het plak waar Abe Bonnema zit, de mooiste ruimte van het kantoor. Dus ja, goed, dat hoeft verder geen uitleg, dacht ik. Dit is de creativiteit, ruimte West. Je moest het gebeuren, je waren de deal sluiten, je waren eigenlijk alles die je lief en leed deelt van het huwelijksbureau. Zowel met u als met de opdrachtjouwers. Ja, het plak werd het geschieden. Nou ja, goed. Wie zitten hier nou? Het fantastisch om te zitten en de proef dat die sfeer nog hangt. En dat zie je eigenlijk altijd zo blijven. Dat jij, dat bloed je en dat maakt ik zo. Ja, het had wel wat. Je hangt de sfeer van een soort bureau in wat erin bloedt. En ja, ergens met Pien in het hart zei ze dan van ja, dat zou misschien oors willen kennen. Hè? Dat zou ik wel zonde vinden, laat ik het zo zeggen. Het pand, beter bekend als Villa Nova, is nu in hand van 3 aandeelhouders.